Ze reden dus viersen te vlug. Dan hebben we het over het verkeer hoe de Hazen Stritwij. De dieks waren jarenlang voor onveilige situaties, maar dat is nou verliezen tijd. Voor een heel miljoen euro is de oude Rijkswij opknapt. De metamorfose is voor een grutpad-tankje naar de Mullemer zelfs. Wij willen graag wat snelheidsremmers. En wij willen heel graag een soort grinje. Dus er zijn biem komen, er is een heel soort perkjes binnenkomen. Dus hele mooie roze stukjes. En er zijn grote blombakken binnenkomen. Ze kun je nou net meer met 80 door het dorp. De gemeente Hazen jonge bewoners van het dorp vregen hoe de nieuwe dik eruit komen moesten zien. Die ideeën zijn uiteindelijk mijn naam in het nieuwe plan. Om dat anders met drempels en andere verkeersremmende maatregelen mensen vaak hinder ervaren achteraf. En als je mensen op voorhand betrekt en laat zien dat je met zeer bescheiden en makkelijke middelen toch die snelheid eruit kan halen, dat de draagvlak dan ook toeneemt. En ik hoop dat het in deze situatie goed gelukt is. Als openingshandeling kregen de dik van de morgen nog een flinke poetsbeurt die eer wie onder de squalbaan uit de buurt.